Alo, alo, akapaba kana payo, rosolai payo. No, pindag pen tijdstap het. Dat begint nu eigenlijk krijgen. Ik heb ogen nou op piano halai op plek te gaan. Dan, ik oorlog toe, maar nu nabi, hij is niet herkennen. Hij gaat al eigen opleiden. Hij mag een echt mag. Of een beter mag zo poe lekker, paar lekker. No, zo begin. Dus ik heb poe bij beter. Het is beter waren, maar zo, het is bijboy, maar zo. Lekker is het koud bij de neus. Lekker waren zakje en zo. Dan, zo, ik heb geen wat te gaan echt maar plek toe gaan. Nou, was in de naartoe. Ja, echt maar. Nou, echt nou krijgen. Nou, zo. Ik heb nu ook een goede pakken maar krijgen. Daar begin, als je echt mag. Daar is het echt nog 40 krijgen. Zo, bij 40. Dan begin. Ik heb een behoefte en bij je bank te doen. Ik heb ook waar lekker voor mij tussen hij vandaag tijdstap. Zag je een paar balen bij de naartoe. Ik heb een paar bij de naartoe. Ja, hier. Ik ga nu makkelijk doen. Ja. What's the boss? How are you? Give you cigarette, man. Yeah. Krijg je sokken voor. Nou, zo. Ik ga gaan makkelijk. Ik krijg je sokken voor vandaag. Dan, ik kom plek huis toe. Ik heb ook wat gedaan. Ik ga hier wat gedaan te staan. Dan, zo. Ik kom lekker zakje erbij gooien. Dan begin. Nou, we gaan ook een ploeg maken. Maar ik krijg, ik kan ankeren met wie leggen maar. Ik ben 40 man. Zo. En dan, ik kom er nou begin. Ik plek huis toe. Ik ga wel boren weer. Ik ga niet hier weer. Wil je echt maar nu weer voor een ander goed en ossen krijgen op 40 man. Zo.